Er wordt onder fundamenten werken van de 12 verkochte wienmolens. De nieuwe Zweedse eigenaar wil de onderste ringen direct bij hebben. Er komen zwiddere wienmolens voor in het plak. Een beetje heger, maar de opbrengst gaat van 0,85 megawatt naar 2,3. Genoeg voor 15.000 huishoudens. Kosten 15 miljoen euro. Een noodzakelijke investering, vindt eigenaar Wim Kroon. Hier is de subsidie, of de MAP-subsidie weer toen het iets in de en de stroomprijs op het heden is afschrikkelijk leeg. En ik denk dat de eerste 4 jaar dat net hoger wordt. Daarom heb ik besloten om de naaien op te zetten, met een subsidieregeling, zodat het wel goed uitkomt. Die vorige konden al uit? Ja, prima locatie hier, een toplocatie. De mensen die voor onderhoud komen, die zullen op een meter. Die zeggen van, die vragen wel, klopt het wel hier? Zo'n opbrengst? Ja, zo'n opbrengst. Dat is hier een hele goede locatie. Er gaan 2 molens naar Zweden en de oren staan te keep. Daar wordt ook een plakje bij verzocht. Daar wint interesse van uit Italië. En eigenlijk Engeland weer een heleboel vrede nooit. Dus er komt wel weer een plak voor. Dat wil wel weer mooi dat ik zo snel zit. Zet je die dan op marktplaats of zo? Nee, nou het kan wel. Er is wel een speciale site voor, maar nee, er zijn speciale bedrijven die daar zullen handel in. Nou wordt het nogal en Code Giel trot KNMI voorspeld. Hoe komt het dan met werk? Ja, dit werk je wel trouw, maar verleden weekend toen moesten ze de rotor eruit halen. Nou, dat komt wel heel correct. Nou, als dat dan een beetje te hard wordt, dan je het net terug. En dan is het levensgevaarlijk vanzelf. Voor de bouwvak Takkenmeer moeten de nieuwe molens er stingen.